In dit gebouw op het Jereveen zit de eerste creambank van Nederland. Het initiatief is ontstaan omdat creamverzwaarsters heel vaker mensen zien komen die het noodzakelijk wordt net betalen kunnen. Dat is eigenlijk uit Nederland ontstaan dat je als kraamverzorgende zorgen in een gezin dat het net altijd een rooskleurig wezen kan. En zo hebben we zorgen dat dit hier deze kraambak is. Het gaat dan om simpel goed, als rompers of hydrofiel ruften. Je kan alles krijgen bij de creambank. Verloskundigen zijn wies met het initiatief. We hebben een Perilien op een gegeven moment bij een gezin west die wien bevallen, die in de band al kregen. En toen kwamen wij de orendags daarop kraamvisite en er wien helemaal niks voor de baby. Geen wiegje om in te sliepen, geen kleintjes, geen luiers, echt helemaal niks. Net elke keer komt in aanmerking voor de bank. Je moet creamzwaardig aannemen van ISIS en de wordt ook naar je financiële situatie. Wij vregen bij de intake het vrouwen komen altijd naar de achtergrond qua opleiding, het niveau en het huidige werk wat ze doen en als ze werk hebben of net. Een van de klanten is Hanna Barki. Ze is 37 weken in verwachting van haar treden. Ze moet rondkomen van een uitkering. Ze wil graag werken, maar dat slaagt het net. Omdat ze kwalijk geld om handen had, is ze onwiest op help van de creambank. Omdat ik kan niet iets kopen, ik heb geen genoeg geld. En lief als voor de ISIS Ja. gekregen. Want dit zijn wel spullen die u echt nodig heeft, hè? Ja. Ik heb bad nodig, ik heb boeks nodig, ik heb een beetje kleding ook. En die stoel ook, ik heb nodig, maar ik heb gekregen. Echt verliefd, ik ben echt blij. Ze had net een bedje voor de baby, dus dat wil ik per direct regelen. Hè. Dan een kinderen een bennenwandje brengen of een bedje en een box wordt er nog gebracht. En dat hebben we wel heel goed nodig. En een jasje voor de baby voor naar buiten ta. De creambank eerder nou en zal net gauw meer verdwijnen, denken ze bij ISIS. Tuurlijk hoop je dat iedereen het goed vangt van haar hart en horen mij. Maar staat wel je weet, wordt het al je minder. En ik denk dat dit in de toekomst voor volle vaker voorkomt zal.